Hallo iedereen, ik ben Matteo de Klerk. En ik ben Jan de Nieuwelaar. Jan is mijn skills trainer. Hij heeft mij al veel techniek bijgeleerd. Jullie zullen hem misschien wel kennen van het wereldrecord bunny hop. Hij heeft 80 centimeter gebunny hop met zijn crossfiets. Maar als je meer over Jan wilt te weten komen, check zijn YouTube kanaal. Zeker doen. Vandaag een bikecheck doen. We staan hier bij deze hardtail die Jan speciaal voor mij heeft samengesteld, maar de uitleg ga ik aan Jan overlaan. Oké. Okay. Jan, je hebt voor NS bikes gekozen. Waarom eigenlijk? Want ik kende het merk eigenlijk niet. Zelf heb ik twee NS bikes. Ik heb vroeger eens een aluminium gekocht. Daar was ik heel tevreden van. De aluminiums zijn iets langer. Dus deze zijn heel goed om af te dalen. Daarna heb ik dezezelfde fiets, de stalen versie, gekocht. De stalen versie is iets harder. Aluminium heeft iets meer mee. Ik was er direct voor verkocht, omdat hij super wendbaar is. Dus dacht ik, voor Matteo zou dit wel ideaal zijn. Jan, ik had een fiets gevraagd om te stutten en om af te dalen. Maar ik zie terug dat het een hardtail is. Ik dacht dat het meer een downhill fiets ging zijn met een achtervering. Wat maakt dan het verschil tussen deze bike en mijn mountainbike? Algemeen gezien, de grootste aanpassing zijn de vering. Daar gaan we naar een 130 mm veerweg, wat nog veel meer vergeeft in het afdalen. Daarnaast gaan we terug naar de 27,5 inch wielen, die toch deze fiets meer wendbaar maken dan een 29er. Jan, het is mijn eerste bike zonder versnelling. Waarom eigenlijk? Deze bike is niet gemaakt om rond te rijden. Het is vooral om te spelen ter plaatse en af te dalen. Door de versnelling weg te laten hebben we veel minder slijtage. De ketting valt ook bijna nooit af en het maakt het project ook veel minder duur. Even terugkomen op de voorvering. Ik koos hier voor een 130 mm. Ik zelf rij met 150, maar ik ben dan ook een stuk groter dan Matteo. Daarom verkoos ik de 130. Ik kocht deze vork op 114 mm, maar heb deze aangepast naar 130. Speciaal voor jou. Ik heb daarnet een kort ritje hiermee gedaan. Hij remt veel beter dan mijn crossfiets. Voor welke remmen heb je eigenlijk gekozen, Jan? Ik heb de SRAM Guide remmen genomen. Ze zijn eigenlijk enduro remmen, dus zeker heel goed. Daarbij heb ik wel nog klein gegaan qua schijven, omdat ik dacht, Matteo weegt nog niet zoveel. Daarom heb ik nog iets kleiner gegaan. Ik ga daar eerder naar een 200, waarbij er voor jou maar een 180 op zit. De remmen kiezen was eigenlijk heel simpel, maar ik zat met een zeer lastige klant. De klant wou per se, dat moest, zijn stuur kunnen draaien. We bekijken dat even. Hup. Maar wat moest ik daarvoor doen? Was dus een nieuwe remleiding steken die lang genoeg was, zodat onze klant, met name Matteo de Klerk, zijn stuur toch op zijn minst een goede 3 keer kon draaien. Op zich valt dat nog mee, maar de voorrem is het moeilijkste. Als deze gewoon langs buiten loopt, lukt het niet omdat hij het kader passeert. Om dit probleem op te lossen, moeten we de remleiding door het frame steken. Je ziet hier mooi, deze gaat erdoor, komt er hier uit. Hangen we mooi naast de vork, zodat hij niet in het wiel draait. Misschien even aandacht aan deze topcap. Het is niet zo simpel om deze erdoor te steken, omdat bij een normale topcap hij niet erdoor kan. Dus ik had een heel speciaal paard nodig. Zo speciaal nou ook niet, maar moeilijk te vinden. Jan, ik vind de wielen super cool, maar we hebben er wel lang moeten achterzoeken, hè? Inderdaad, we wouden hier wat de prijs drukken. Daardoor hebben we gezocht achter tweedehands wielen. We kozen voor de wielen van DT Swiss. Dit zijn hele degelijke wielen. Door hun leeftijd zijn ze wel al iets versleten, maar met Matteo zijn 15 kilogram zal dit niet rap versleten. Wat? Dat is 35, hè? Eén ding moest je al niet meer kopen, Jan. De pedalen. Ik werd geïnspireerd door Fabio Wittmer van zijn video Fabio Wittmer's Lau. Hierbij gebruikte hij ook deze pedalen. Ik was er meteen verliefd op. Ik dacht dat je geïnspireerd was door mij, want ik heb dezelfde pedalen. Weliswaar de large, dit zijn de medium of de small, ik weet het niet. De small. Oké, maar ik wist het al dat dat rode waren en daarom moest ik speciaal voor jou rode handvatten kiezen. Daarvoor koos ik ook handvatten waarbij ik zelf rijd. Dit zijn de Dead Grips van DMR,
vind ik heel cool en zeer goed. Je ziet mooi de verschillende compounds. Hier zitten we met deze speciale lijntjes. Hier iets meer grip. Het stuur is veel breder dan mijn normale mountainbike. Waarom eigenlijk, Jan? In het begin kan dit zeer lastig zijn, maar eigenlijk op je andere fietsen is alles heel smal. Op de downhill willen we zo breed mogelijk gaan om heel stabiel te kunnen rijden en onze fiets goed onder controle te hebben. Ik ga een keer de banden showen. Dat zijn de Schwalbers. Weet je wat een type? Ik ken niks van Schwalben. jongens. Dit zijn de Magic Marys. Zelf rij ik er zeker al een stuk of 4 jaar mee en ik koop eigenlijk nooit geen ander. Ik vind ze top en ik wil zeker geen ander. Ik zelf rij met, je kan het hier niet goed lezen, ik rij met 2.6 op mijn Enduro en op mijn Hardtail 2.8, wat heel brede banden zijn. Het zijn plusbanden. Voor jou was ik SPS nog smaller, de 2.35. Probeer dat maar een keer. Moesten we eigenlijk al besproken hè, bij de single speed. Ik koos hier voor een BMX ketting. Omdat die echt heel stevig zijn, dat bijna niks verslijt, je gaat dat heel lang mee doen. Ik sprak daarnet over BMX, maar bij de BMX hebben ze toch geen kettingspanner. Waarom heb je deze hier wel opgestoken? Van BMX is dat geen steekas. Ja? Dat is een steekas, dat zit echt vast. Dus dat wiel kan niet naar achter of naar voor. Van BMX is dat met geleiders. Steek je boten erop en dan moet je zelf je wiel naar achteren trekken om je ketting aan te spannen. Hier kan dat niet, dus die ketting zit er gewoon op en zo aan. En ik kan hem niet naar achter doen, dus ik kan hem niet spannen. Daarom moet er een kleine spanner op steken die de ketting wat naar beneden duwt. En dan zetten we met de spanning, ik kan die spanning wat gaan afregelen. Hier zou die misschien nog iets harder mogen zijn. Oké. De cranks ken ik echt heel simpel aan. En iets cranks. Ik zelf een Descendants gestoken, die ook eigenlijk dezelfde prijzen. Duitzadel maakt het super als je van je pedalen schiet en lekker hard erop valt. Daarnaast, oké, met de flatbar heb ik hem getest. Ik vond hem echt niet super sturen. Dus heb ik daarna een Spang Spoon stuur gestolen van 60 mm Rise. Morgen gaan we toch naar Namian. Gaan we dan een filmpje maken met deze bike? Nee, zeker niet. Ik heb al iets heel leuks in petto. Je zult dat morgen wel zien. Ook voor jullie blijft het een verrassing. Want morgen gaan we een filmpje maken in Namen. En blijf zeker abonneren, zodat jullie hem niet missen. Nee!